Minister Riyad Noor Mohammed van Openbare Werken vindt dat het verkeer op de kruising Slangenhoutstraat en de Van het Hogerhuisstraat vlotter verloopt zonder het verkeerslicht. Enkele maanden geleden is het verkeerslicht beschadigd door aanrijdingen. Noor Mohammed zegt dat het ministerie voorlopig zal kijken hoe de situatie daar verloopt voordat er een besluit wordt genomen of het verkeerslicht wederom geplaatst wordt. Kan je soms wel vlotter doorrijden dan met die verkeerslichten. Ik ben een paar keer zelf gaan kijken en het valt reuze mee. De files gaan blijven tijdens piekuren, daar kan je niets aan doen. Met verkeerslicht of zonder verkeerslicht niets gaat helpen. Noor Mohammed haalt verder aan dat er gewerkt wordt aan de verbetering van de verkeerssituatie aan de Van het Hogerhuisstraat. Dit zal volgens hem een duurzame aanpak zijn. Het gaat in deze om een IDB-project dat 5 jaren duurt. Is al opgestart. U ziet nog geen werkzaamheden op de weg. En bij Surpos en bij Slangenhoutstraat, de brug, de wegen, dat ziet u even nog niet. Het project begint eerst op de Nieuwe Haven. Zodat we goede voorzieningen kunnen treffen. Dus ik denk in 2022 komen we op de weg. En dan wordt de hele verkeersinfrastructuur van het hele gebied daar gewijzigd. Minister Riyad Noor Mohammed van Openbare Werken. We spraken hem afgelopen woensdag voor aanvang van de wekelijkse Raad van Ministersvergadering.